Goedemiddag allemaal, mijn naam is Aris Azad en namens FX-Flat heet ik iedereen welkom bij dit webinar. In dit webinar gaan we vandaag wederom samen met Tom Lassing kijken naar een interessante analyse van een aandeel die maar liefst 60% daalde. We nemen hierbij ook een kijkje op het Trader Workstation, oftewel het online accountbeheer van FX-Flat. Zoals gebruikelijk gaan we ook even kort door naar de risicowaarschuwing. Hierbij is het belangrijk om te vermelden dat alles wat in het webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. Nou, dan gaan we kort door naar FX-Flat. De meesten die zijn er wel bekend mee. We zijn dan ook meer dan 25 jaar actief als een toonaangevende online broker met onder meer een topbeoordeelde Nederlandstalige klantenservice. Qua rekeningen hebben we twee varianten. Eenmaal de tradingrekening en andermaal de beleggingsrekening. Kijken we kort naar de tradingrekening en bijbehorend MetaTrader handelsplatform. Hiermee kunt u dus daytraden, oftewel daghandelen en vrijwel alle mogelijke CFD's. Denk hierbij bijvoorbeeld aan aandelen CFD's, index CFD's, future CFD's, maar ook vooral de forex CFD's. En die zijn dus allemaal te traden met €0 transactiekosten. U betaalt voor alle duidelijkheid 0% commissies over de trades. Voor de rest is het voeren van zo'n rekening gratis en kosteloos. U heeft €0 aan beheerkosten en ook geen inactiviteitsfees of dergelijke. Nou, lijkt u zo'n tradingrekening ook interessant, dan is die gemakkelijk online via de FX-Flat website aan te vragen. Wat verder nog vrij uitzonderlijk is en waar we ook heel erg trots op zijn bij FX-Flat, dat is onze hoge depositogarantie tot maar liefst €1 miljoen voor de MetaTrader tradingrekeningen. Verder hebben we afsluitend ook nog eens de demo tradingrekening en hiermee kunt u 30 dagen lang gratis en vrijblijvend met oefengeld en de realtime koersen eens rondkijken op het MetaTrader handelsplatform, maar ook vooral om eens kennis te maken met het daytraden. Nou, dan gaan we door naar de beleggingsrekening, waar we vandaag ook een kijkje nemen op het online accountbeheer, oftewel het beleggingsrekeningportaal. Met deze rekening kunt u vooral wereldwijd beleggen op meer dan 135 beurzen in 33 landen wereldwijd. Denk hierbij bijvoorbeeld aan Nederlandse aandelen, opties, ETF's enzovoort. Die zijn al te beleggen vanaf €1,90, maar ook Amerikaanse aandelen kunt u al beleggen vanaf $1 per stuk. Nou, ook bij deze rekening geldt dat u geen beheerkosten heeft en het aanvragen van zo'n beleggingsrekening gaat gemakkelijk online via de FX-Flat website. Wat verder nog handig kan zijn is de mogelijkheid tot een depootoverdracht. Dus wilt u bijvoorbeeld de overstap maken van uw huidige broker naar FX-Flat, dan kunt u op die manier gemakkelijk uw effectenportefeuille overdragen. Wat verder nog handig kan zijn, dat is de mogelijkheid tot het openen van een zakelijke beleggingsrekening. Als een van de weinige online brokers bieden we die mogelijkheid nog aan. Dus heeft u bijvoorbeeld een BV of een eenmanszaak en wilt u ook genieten van de vele voordelen wat het met zich meebrengt, kunt u uiteraard bij ons terecht. Afsluitend hebben we ook hier de demo-beleggingsrekening in twee varianten. Eenmaal het Trader Workstation handelsplatform die aan te vragen is via de FX-Flat website. En anderzijds de paper trading rekening. En die ziet één op één hetzelfde uit als het online accountbeheer waar we zo meteen een kijkje op nemen. En die krijgt u voor alle duidelijkheid bij het openen van een live beleggingsrekening. Nou, dat gezegd hebbende, als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn tijdens het webinar, laat ze gerust achter, dan pakken we die samen op. En dan gaan we door naar Tom. Goedemiddag Tom, welkom. Hoi Aris. Vandaag wederom een interessante analyse van een aandeel die maar liefst 60% daalde en die je zelf ook in je portefeuille hebt. Dus ik ben heel erg benieuwd. Laten we beginnen. Ja, dankjewel. Ja, het is druk vandaag. Iedereen wil horen waar ik zo mee onderuit ben gegaan. Nou, het is al bekend natuurlijk, dat is het aandeel Alfen. Ik heb dat aandeel gekocht nadat ik bij Brainport bij een bijeenkomst was geweest waar heel veel bedrijven waren die met duurzame energie bezig waren. En daar werd keer op keer aangegeven, Alfen, dat wordt het bedrijf in Nederland die dat allemaal, die daar gewoon in zit in dat verhaal en die heel veel ondersteunt. En ja, goed bedrijf. Dus ik heb gekocht, de eerste aandelen kocht ik op €45. We staan nu op €19,40. Vervolgens ging die koers in mei naar beneden, want er was een slecht bericht. En ja, nou weet ik altijd, dat zeg ik ook altijd, een slecht bericht komt nooit alleen. Maar de directie gaf in mei aan, met de omzet gaat het allemaal goed, er is niks aan de hand. Dus ik heb bijgekocht op
35. Nou, hartstikke mooi en dat ging even goed, totdat de directie een week geleden aangaf, ja, we gaan de omzet toch maar 20% de verwachting ervan terugschroeven. Ja, als je zoiets flikt in Amerika als directie, ja, dan hang je. Dan is het bedrijf gewoon voor miljoenen, en dit bedrijf is 400 miljoen waard, dan gaan ze er gewoon voor 10% van die waarde gaan ze erin. Want dan gaan beleggers aanklacht doen, want ja, er is gelogen door die directie. En in dit geval ben ik behoorlijk pist op de directie dat je dat doet. Dat je dus een maand geleden zei niks aan de hand en nu is er ineens iets anders. En ja, dat is dus iets, dat kan je dan 1 keer flikken. Maar als dit nog een keer gebeurt, als ze nu nog weer met een bericht komen waarbij je zegt dat had je kunnen weten, ja, dan kan dit bedrijf gewoon het afvalbakje in, want dan is het gebeurd. Hoe lang ze ook bestaan, hoe goed ze het doen, dan is het echt gebeurd. Dus de directie is nu echt wel aan de rand van de vulkaan aan het lopen. En ze kunnen zelf bepalen of ze ervan weglopen of ze erin springen. Maar ik ben dus behoorlijk pist op het feit dat ze gewoon een maand geleden gelogen hebben. Nou is het zo, van de week ging die koers omlaag, die ging tot onder de 17. En ik heb iets gedaan wat je normaal gesproken niet zou doen in dit geval, maar ik heb het wel gedaan. Ik ben gaan middelen. Ik heb namelijk gekeken, dit vind ik een leuk bedrijf. Even buiten de directie. Ik vind wat ze doen een goede zaak, een leuk bedrijf. En ja, dit zou kansrijk moeten zijn. Dan moeten er geen blunderende sukkels op de directiestoel zitten, maar daar gaan we even niet vanuit dat dat zo is. Ze hebben een fout gemaakt, iedereen mag een keer fout maken, maar het moet wel afgelopen zijn. Op 17,20 euro heb ik bijgekocht en mijn gemiddelde koers waarop ik nu de aandelen heb is nu 30,50. We staan 1936 op dit moment, de koers die schommelt een beetje, dus ik sta toch behoorlijk op verlies nog altijd en mijn positie is wat groter geworden. Nou is het zo, het is nog niet zo dat mijn positie groter is dan dat ik had willen doen. Want ik had van tevoren al aangegeven, ik wil deze positie rustig gaan opbouwen. Dat is nu gebeurd. Dus ik kan, als ik nu bijkoop, dan ga ik wel boven het bedrag zitten waar ik normaal wilde zitten. Maar dit is nog altijd binnen mijn marge waarin ik het wilde opbouwen. Maar ja goed, ik heb dus nu 30,50 betaald voor iets wat 19,39 waard is. Dus dat is geen goede zaak. Mijn verlies is daarmee wel een fors. Ik heb 100 aandelen, dus dat schiet dan toch wel op. Dat is toch jammer. Nou, dan gaan we naar dat bedrijf toe. Actief in met name duurzame energietoepassingen. En daarin ook ondersteunend aan andere bedrijven. Het is nu nog maar 421 miljoen waard. Koers-winstverhouding ongeveer 14. Er is geen dividend. En de 1 jaar target, dus 12 maanden target, zoals analisten zeggen, is 31,30. Maar daarvan moet ik wel zeggen, daar is deels nog door analisten die het niet hebben bijgesteld. En ik weet van een analist van ING, die zegt nog wel, dit aandeel kan binnen een jaar op 60 staan. Ik denk dat hij daarvan van terugkomt. Maar oké, dus dit is wat hoog, denk ik, die 1 jaar target. Dan moet je even rekening, want het is natuurlijk nog maar net gebeurd. Er is 1 analist die heeft aangegeven van oh, ik stel het negatief bij, maar dat deed hij na de laatste winstwaarschuwing. En toen zei hij, ik zet het doel op 19. Dus hij was er wel bij dat hij al snel heeft gezegd omlaag, maar hij zit nu al onder wat Elf al heeft gehaald binnen een paar dagen. Nou zegt dat niks over 12 maanden, hè, maar die analist die was dan wel heel erg extreem. Wat ik heb gedaan, middelen. Dat moet je echt alleen maar doen als je het aandeel serieus wil hebben. En ja, dat wil ik wel, maar dat is meer voor mij. Dat is niet dat die dus koopwaardig is. Ik moet heel even deze een zetje geven. Ik ga er nog niet heen, maar anders ben ik hem zo kwijt. We gaan even hier naar de statistiek. Het is een Nederlands bedrijf, genoteerd in Nederland. Dus er zijn een heleboel gegevens, zijn er niet. Onder andere wat er niet is wat de directie heeft gedaan met handel. En ik ben heel benieuwd en ik ga bij de AFM nog nakijken of er de afgelopen maand vanuit de directie gehandeld is. Als dat zo is, dan is dat een rode vlag van hier Tokio en dan ga ik ze aanklagen. Dus dat is eventjes een punt. Dan moet ik nog nakijken, heb ik nog niet kunnen doen. Kijken we naar management effectiveness, 7,5% return on assets en 18% return on equity. Met profitability, ja, dat is met 5,88
profit margin en 10,2 operating margin is iets te laag. Maar goed, dat is dan ook die winstwaarschuwing. Omzet 500 miljoen, dat is meer dan het bedrijf waard is. Laatst had ik een aandeel wat 10 keer meer waard was dan de omzet. Daar is dit in dit geval gewoon heel stevig. De omzet neemt toe, maar de winst neemt af. Dus ze hebben de kosten niet in de hand. En daar heb ik een maand geleden aangegeven dat ik daar mee kan leven. Want ze zijn aan het investeren in die veranderingen die nodig zijn in de maatschappij. En daar heb je mensen voor nodig. En als je die andere bedrijven ook wil ondersteunen in dat verhaal, dan heb je gewoon mensen nodig op het moment dat ze komen met die vraag. Dus het is logisch dat het minder gaat. Maar als directie moet je dan niet na een maand, nadat je hebt gezegd, nee, dat is allemaal goed, na een maand weer bijstellen. Dan heb je het niet in de hand. Dus dat je het doet, kosten maken, dat is prima, maar ga er niet om liegen. Dan is er 2 miljoen cash, er is 57 miljoen aan schuld en er is nu een vrije kaststroom van negatief 62 miljoen. Dat betekent dus dat ze heel snel zonder geld komen te zitten. Nou zie ik dat nog niet direct gebeuren, maar dit is wel eventjes een punt van hoe ga je nu verder, want 2 miljoen kas, dat is niet veel. Daar kan je een maand de lonen van betalen en dan ben je ongeveer klaar. Dus dat moet wel even veranderen. Er is geen situatie of shorts, want dat weten we niet. En dividend had ik al gezegd, dat is er niet. Kijken we naar de financials, ja, dan zie je dat die omzet netjes oploopt. De laatste 12 maanden is ook het laatste jaar. Maar de kosten nemen ook toe en dan blijft die profit hangen. Er is ietsje gedaald zelfs. Dus dat is even van belang. Ja, daar moet toch wel wat aan gebeuren. Dan de houders. Ja, een Nederlands bedrijf, dus dan zie je dat er hier weinig zichtbaar is. De top-institutionele houders. En dan verder een aantal fondsen die erin zitten. Ja. En de insider transacties, helaas, die zijn er niet. Analisten zijn er niet. Dus dat is even jammer. Dan nog heel eventjes terug naar de cashflow. We zien hoe dat zit. Ja, dat valt nog wel mee. En de balans wil ik even laten zien. Ja, dat zie je, dat loopt keurig op. Dus dat is netjes. Dus, ook qua hier de total. Dus het is geen slecht bedrijf, laat het duidelijk zijn. Hè? Maar ja, ze zitten natuurlijk nu op een punt dat je moet investeren. En dat je nog niet die winsten haalt die men wel verwacht te gaan maken. En nou is er eventjes een punt met die transitie, die energietransitie. Nederland zit daar vrij klem. Elektriciteitsnet kan het niet meer aan. We zullen moeten naar batterijopslag en we zullen toch moeten naar een situatie waarbij met name voor particulieren het beter geregeld wordt als je zonnepanelen hebt. Want op dit moment heel veel mensen, als het mooi weer is, dat is het nu even niet, maar als het mooi weer is, kunnen ze zonnepanelen beter uitzetten dan dat ze stroom leveren. Want als ze stroom leveren, dan moeten ze daarvoor geld betalen in plaats van dat ze het krijgen. Dat kan niet de bedoeling zijn van de duurzame energieopwekking. Daar moeten we toch iets mee kunnen. En ja, eigen batterij is interessant, maar als het heel mooi weer is, is die batterij om 11 uur al vol. Dus dan zit je na 11, juist als het dan een enorme aanbod is overal, dan zit je alsnog dat je de panelen uit moet zetten. Dus er moet toch echt iets gebeuren waarbij het duurzame energie-element binnen de hele aanbod van elektriciteit en energie meer kansen krijgt. En dat moeten we wel, alleen ja, de nadruk en de druk erop, die is niet iedereen even duidelijk. En we hebben echt een energiecrisis, maar als je nu gaat kijken, midden in de zomer, maar om 11 uur 's avonds, als je naar een café gaat, dan staat het terrasverwarmer aan. Ik vind dat waanzin. Echt complete waanzin. Neem een trui mee als je dan zo laat nog buiten wil zitten. Maar ja, verstook het niet. Ook heel snel, als het een beetje warm is, direct de airco aan. Want we zouden het iets te warm in huis hebben. Er is een energiecrisis. We hebben een probleem in Europa met de toevoer van energie. En wij doen echt alsof er niks aan de hand is. Dat begrijp ik dus niet. Nou, Alfen is dus, en dan gaan we eventjes naar hun website toe, is dus echt wel bezig erin. Ik ga heel eventjes kijken, want ze hebben dus die 2024 guidance hebben ze veranderd. Dat hebben ze aangegeven. Minder omzet, minder winst. Ja, dat is geen goede zaak. En als we dan kijken van wat doen ze. Ze hebben smart grids, hebben EV charging, dus dat zijn die auto's, energie storage.
zijn we met van alles en nog wat bezig. En dit is belangrijk. Hè? Als je zonnepanelen hebt liggen, hartstikke mooi. Maar eigenlijk zou er nu geen zonnepark gelegd mogen worden zonder dat die ook een batterijopslag hebben. Al was het maar omdat je dan wat er dan overdag te veel is, 's avonds nog kan wegbrengen. Waardoor dat net veel rustiger kan zijn. En ja, die storage, die opslag van energie, moet dan ook een dusdanige capaciteit hebben dat die niet al om 11 uur vol is. Zoals dat thuis zou zijn als jij 1 thuisbatterij zou hebben. Nou, ik hoop dat in Nederland we het gaan veranderen, juridisch gaan veranderen, dus wettelijk. Dat de fiscale aanpak verandert. Ik ben geen voorstander van de huidige regelgeving. Ik denk dat ze die per direct zouden moeten afschaffen, maar moeten vervangen. En moeten vervangen naar stimuleren dat mensen die zonnepanelen hebben ook batterijopslag nemen zelf. Stimuleer dat en stimuleer dat mensen die zonnepanelen en een elektrische auto hebben, dat die dat goed kunnen koppelen met elkaar. Ga daar wat mee doen. Daar is zoveel te winnen. Ik vind dat heel jammer. Alfa ondersteunt zoiets, is daar mee bezig op verschillende manieren. En ik denk dat dit een belegging is, als je hem doet, die meer een maatschappelijke belegging is, op dit moment, helaas, dan dat het een winstgevende belegging is. Want ik sta dus ook op gewoon 50% verlies. En ja, het is iets minder dan 50%, maar het is een fors verlies in ieder geval. En ja, ik kan nu niet zeggen van koop dit aandeel, want het is goed. Ik wil het nog even laten zien hoe slecht het is om het nu te kopen. Kijken we naar de MA50, dat is de bovenste lijn, en de MA9. Dit is gewoon een enorme dreun omlaag en er is nog geen verschil. Dus hier moet je technisch gezien pertinent niet instappen. We zijn ook onder die steun gekomen. Daar zijn we nu dan weer eventjes, in de zin dat je zegt van ja, dat is echt gewoon keihard eronder. Gaan we even naar de 3 maanden. Ja, moet je zien hoe ver je daaronder zit. Echt, het kan niet slechter. Je ziet wel de laatste dagen een opkomst, maar de dead cat bounce kan dat ook zijn. Je gooit een kat van de flat, hoe dood die kat ook is, hij kan toch nog weer opstuiteren. Dat is geen herstel. Dus dit kan de dead cat bounce zijn. Zeker als de directie binnenkort nog meer puin gaat bekendmaken. Dan was dit de dead cat bounce. Dan gaat dit aandeel gewoon onder de 10 en dan is het over en uit. Misschien zelfs wel voor het bedrijf uiteindelijk. Want dan gelooft niemand er nog in. Maar ik hoop van harte dat het niet zo is en dat dit herstel doorzet, zodat we weer snel boven de 30 gaan komen. Graag, dan sta ik weer op winst, maar dat niet alleen. Maar dan wordt deze gap gesloten. Als we naar de 35 kunnen komen, dan is technisch gezien dit hele verhaal over en uit en kunnen we weer omhoog gaan kijken. Dat zou dan mooi zijn. Maar voor nu, om dit te kopen, nee. Heb je de aandelen, dan zou je wel kunnen overwegen te middelen. Maar iedere beleggingsadviseur zou je dat afraden. En dat is zo. En je moet het echt alleen doen als je de aandelen serieus wil hebben. En ik ben dan zo eigenwijs dat ik zeg van ja, ik wil deze serieus hebben. Al was het maar een maatschappelijke belegging. Maar dat ben ik dan. Aras, zijn er vragen? Duidelijk verhaal, Tom. Nee, er zijn geen vragen. Oké, nou daar ben ik bijna blij om, want ik zou niet weten hoe ik ze moet beantwoorden. Want dit is natuurlijk geen belegging waar je trots op bent. Hij is gewoon niet goed. Maar ik ben wel zo dat ik dan ook aangeef hoe het erbij staat en hoe vervelend ik dat vind. Volgende week, dinsdag, ben ik er weer voor de 200ste lunchwebinar. Dus ik weet nog niet wat ik precies ga doen, maar iedereen tot volgende week. Nou, Tom, in ieder geval hartstikke bedankt. Wederom een uiterst interessante webinar en analyse. En uiteraard ook iedereen bedankt voor zijn aanwezigheid. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, dan zijn we te bereiken middels onze klantenservice telefoonnummer of even een e-mail sturen naar service@fxflat.com kan ook. Dan wens ik tot slot iedereen namens FXFlat nog een prettige middag verder en tot het volgende webinar. Tot ziens.